Welcome around. Het is de maand van August. De eerste 2 weken hebben mee te maken met de Leo season. En de Leo season is de solar year voor de Leo's. De Leo's zijn je zus. In deze 2 weken je krijgt hulp van de universe via de Leo. Oké? De derde week en de vierde week hebben mee te maken met de maag-season. En de maag-season is de season van de aarde-energie. So de 2 eerste week is vuur, snel, passie. Tweede last week is harder, financial, stabiel. Oké? Nou, een beoordeling komt hier op. Conflicts en een huge beoordeling komt op in je leven. Er zijn conflicts op de workvloer, er zijn conflicts overal in je leven, maar daar komt huge conflicts. Oké? Er is geen kwestie over this. Het komt. Het is conflicts that is je kan niet voorkomen. Oké? Relatie, problemen met relatie, issues en problemen met relatie komen op. Problemen met de crave, problemen met heel veel relatie, vriendschappen. Maar meestal relatie komt op omdat daar is issue in de huis of de getrouwde mensen. Oké? Dus het is zeer savory. Een vriend of een vriendin zit een onderzoek te doen bij jullie rammensen. Het is even, sommige van jullie zoek nieuwe vrienden op. Sommige van jullie willen connecten met nieuwe mensen. However, this komt op. Ik zie dat sommige van jullie is op zoek naar een vriend of een vriendin. Een zoektocht is hier in je leven. Is het dat je bent op zoek naar nieuwe mensen? Ik ken ook dat je zoekt iets op over een vriend of een vriendin. Dat soort van situatie. Dat is de eerste week. De eerste week, ik zie soms soort van problemen met jullie getrouwde man en een advocaat of met je vrouw. Dat is een ram, Leo boodschatter. Je heeft echt problemen met deze persoon. Ik kan opkomen van zakenman, omdat dit is de energie van de zakenman en de getrouwde man. Dat je heeft een legal issue. Je hebt echt een legal issue. Je weet echt iets wat je hebt gedaan. Je wordt gepakt en ik zie dat je hebt een advocaat onder de arm. Ook een tax authority of overheid institution wil dat jullie ram betaal geld terug, omdat jullie ram gebruikt iemand anders data en informatie om een Leo veel geld te rekenen. En dat was onder volste benodigdheid en de overheid institutie is nou keihard jou gaan pakken om dit geld wat je heeft aan een Leo gegeven om het terug te betalen. En die komt keihard op jou om dat geld terug te betalen. Nou, het is een situatie waar het is in het huis van vrienden. Vrienden willen ze geld terug van jullie ram. Jullie ram probeert iemand in een land te krijgen
or jullie ram have some sort of a buitenlande vrienden en kennis en ze zijn allemaal onder investigation en onderzoeken, de inlichting, in een onderland zit deze mensen onder de inzicht van de rechter te bekijken wie zijn deze mensen. Dus ik zie dat sommige van jullie man hebben some sort of aanvraag gedaan om iemand vanuit het buitenland. Alle buitenlanden vrienden zijn onder inzicht. Dat is connect met jullie rammensen. Oké. Dan zien wij in de tweede week dat ik zie dat deze overheidinstelling gaat even druk op jullie ram even gaan zetten om geld terug te betalen aan een stier of een steenbok vrouw. Omdat ze is nou achtergekomen dat jij gebruikt de zaak en de informatie van de zaak van een stiermaak of steenbok vrouw om te verdienen. Het is niet van jou, het is niet jouw zaak. Hier zie ze dat je probeert om te zeggen dat je werkt samen met deze persoon. Er is geen e-mail, er is geen overeenkomst, er is geen nothing. Nou, ik zie dat de overheid stap in en recognize dat jullie ram zakenman forfeit data en informatie van een stier of een steenbok zaak en neemt op heel veel geld om de volste benodigdheid. En de mensen is nou on jou en die wil dat jij in deze week terugbetaalt alle geld wat je hebt gebruikt en opgenomen onder de handen van deze persoon. Een onderzoek is aan jullie oude man. Dus jullie oude man, een marktman, is nou keihard tegen jullie op. En de marktman heeft verteld wat je hebt gedaan. En ik zie dat je wordt gepakt. Omdat ze hebben alle data en informatie. En ze hebben jou geconnect met deze marktman. Dat heeft iemand geshadow, iemand informatie van een computer afgehaald en falsify. En de maagman heb je opgegeven dat jullie ram was degene dat heb hem gevraagd om dat te doen. In de huis van reputation zit dat je hebt heel veel geld gestolen. En mensen is nou van op de hoogte dat jullie ramman hebben heel veel geld gestolen aan de volste benodigdheid. Het was niet je geld. De geld was voor een stiermaker of steenbok, a steenbok person. Your reputation is beschadigd. Is niet beschadigd, je hebt het wel gedaan. Dus het is een vorm van greed voor jullie ram zakenman. Iemand wil deze steenbok hebben van jullie en je vrouw afgestapt, omdat deze steenbok vrouw was van op de hoogte dat je bent een criminal. En de vrouw heeft weggestapt. Je hebt in de vrouw huis ingebroken. Je vrouw was van op de hoogte, omdat je vrouw bel de vrouw om te vragen waar ze was. Oké, en hoe lang duurt ze daar? Dus jij en je vrouw voel als if mensen moeten altijd voor jou, wanneer de vrouw is iemand dat vindt dat jij en je vrouw hebben niet de les geleerd. Het is zo, het says, jullie zijn twee grote kinderen. Dat gaat door het leven en je creëert chaos. En je verwacht dat andere mensen je chaos moeten oplossen. Het is een situatie waar je vrouw is van op de hoogte
alle je daden wat je hebt gedaan. Het is zoiets als ze doet haar hoofd dik daarna, omdat als ze wil is gewoon de geld te spenden en voor de rest van het, ja, het boeit haar niet. En weet je, de meeste verplant van hier is dat jullie hebben kinderen. Hoe zal je voelen als iemand anders dat tegen je kinderen hebt gedaan? Weet je, jij en je vrouw is mentally instabiel. Oké, jullie zijn, en dat was de reden waarom die Stenbock-vrouw jou gewoon weg en jullie afgesloten, omdat ze recognize voor mensen dat was over de 60, dat jullie hebben nog steeds de levenles niet snappen. Weet je, en dat je ging in de vrouwhuis en zet een spyware op de vrouw computer en de vrouw telefoon. Jij en je vrouw bel institutie, organisatie op om mensen data en informatie en probeer iemand anders in Nederlands te brengen om te zeggen dat dat is de vrouw. Weet je, ik weet niet, als je ziet niet hoe mentally disturbed je bent. Maar je bent een mentally disturbed person. Jij en je vrouw moest in een inrichting. Het is echt ziek wat jullie hebben gedaan. En dat jullie hebben kinderen en jonge kinderen ook. Jullie kinderen hebben jullie afgezet vanwege door hetzelfde issue. En deze keer zijn jullie te far en te ver geweest. Het is, this is mental. So, mental. En de derde week, de energie van some sort of a news, some sort of a break. Dat sommige van jullie jonge mensen zit op te wachten. Je krijgt some sort of a break, maar het is niet wat jullie jonge mensen willen horen. Oké. Dus ik zie dus aankomen. Some sort of a break, maar het is niet wat jullie jonge mensen willen horen. Maar het is zoiets als de eind van je contract in de derde week. Ja, geen nieuwe start. Nou, jullie jonge mensen zitten zoeken voor een nieuwe baan. En dat is goed. Het is gewoon tijd. Je krijgt best wel een nieuwe baan in de toekomst. Krijg je best wel een nieuwe baan. Bij het eind van de maand krijg je iets nieuws. Ik zie dat deze oude ramman is nou, maakt ze zorgen, omdat een groot onderzoek is geplaatst bij jou. En het is mental. Ik wil daar niet ingaan, maar dames en heren, als je hebt kinderen en ook als je geen kinderen krijgt, je kan echt niet iemand huis in gebruiken, spyware aan iemand computer, vanwege dat jij zit in je financial instability en gaat creëren een zaak op iemand anders naam en gebruiken diegene informatie en bel op en vraag voor data en informatie. Het is een criminal offense. Dus die vrouw kan haar leven nou kwijtraken door de stress wat zij moeten gebruiken om dit in orde terug te krijgen, dat alles is op haar naam. Wat heb je gedaan? Daarom wil de vrouw, en daarom de vrouw echt afscheid van jij en je vrouw genomen, omdat de vrouw recognize dat jullie twee zijn niet in orde. Je mental status en je psychic status was niet in orde. En je zet dus hele groepen mensen, waar krijg je de geld van? Je hebt de vrouw informatie verbruik en heel veel
organisatie opgelikt om geld onder de persoon naam om te krijgen. Je beschadigt de vrouw, de Steenbokvrouw naam. Je bent een sick person. Dan gebruik je een illegal advocaat in de Verenigde Staten om de vrouw informatie en de vrouw family informatie te access. Dit is iets waar je bent toe ver gegaan en je weet wie je bent, want iedere week zit je hier om te luisteren, omdat je weet dat ik was goed en je vraagt voor mijn hulp en ik zeg nee, vanwege dat is hetzelfde karma dat je creëert je hele leven samen met hetzelfde vrouw en jullie recognize dat niet. En het is geestelijke ziek. Jij en je vrouw is geestelijke ziek en jullie hebben hulp nodig. Dames en heren, ik weet rammensen en die zijn goed bezig met zijn leven. Omdat als ram is goed bezig met zijn leven, ze gaat door de rechte weg. Maar wat deze man en zijn vrouw heeft gedaan, het is geestelijk ziek. Omdat iemand wil geen contact met jou, dat zegt niet dat je, ja, weet je, this is criminality. This is a form of criminality. It is hard and this criminal, zeer criminal. En dan gebruik jonge onzekerheid mensen om je daden voor jou om te doen. Nee. Ram, je komt achter dat een family is, een Crave family is fraud. Dat de Crave family, wat de Crave family aan jou vertelt, niks klopt. Voor sommige van jullie crosswatchers, je komt achter dat de Ram family is fraud en defraud. Heel veel corporation institution. Ik zie overheid institutes zitten om te bekijken een family en die nou recognize dat een Crave family is niet wie ze zegt dat ze is. Er is heel veel fraud onder deze family. Deze family ging overal mensen frauderen, oké? Een Scorpion komt uit van een horrible situatie dat jullie Ramman of een Scorpion ingezeten. Jullie Ramman of een Scorpion, de vrouw, de Steenbok kind, de vrouw, de Steenbok kind. Je hebt de kind geofferd op dus je kon geld krijgen en gebruik de kind als je bent ziek. Je bent geestelijk ziek. Weet je, de kind zegt nee, hij wil de adres niet gegeven. Je laat iemand op Schiphol de kind stop in 2012 om de adres te krijgen. Je bent een geestelijke ziek man. Oké? Dit is geestelijke ziek. En als niemand anders ziet dat, ook hetzelfde dat is dat die Steenbokvrouw is geweest, ze zegt, ja, ik kan ze niet helpen. Deze twee oude mensen moeten om de hulp gaan zoeken, omdat ze is mentally niet stabiel. En jij, de kind zegt, nee, ik wil mijn adres niet geven. En jij laat iemand op stapel, dit kind, stoppen en de adres kunnen krijgen. Jij bent een geestelijke sick person. En dat je hebt kinderen. En nu weet ik waarom je kinderen wil echt niet met jou. Neither de kleine kinderen. Ze wil niet bij je vrouw en jou. Voor deze daden. Ik snap het niet. En dan is zoiets als de vrouw bestaat niet. Omdat de vrouw zegt nee. Nee is nee. Oké, daar is sommige mensen dat wil niet samengaan met criminal. Oké, sommige mensen is goed opgegroeid, is van een goed stam. Oké, en als ze zien dat iets klopt niet, ze
neem afscheid. En de vrouw neemt afscheid. En wat je doet, je hebt de vrouw data en informatie opgevraagd in de Verenigde Staten en haar kind. Je laat de kind worden gestopt op Schiphol vanwege door niks. Want de kind was op tijd terug naar de Verenigde Staten. Maar omdat de vrouw had beslist geen contact te hebben met jou, is omdat je bent een foute man en je zit in een foute boel en je vrouw is van op de hoogte over alle foute daden wat je hebt gedaan. Je vrouw is geweten, want je vrouw weet dat ze had een postbox in 2010. De vrouw is achtergekomen, de vrouw dat je zit om te doen, postbox te hebben buiten en je put de post in je auto. En je vrouw in de middel van de nacht wordt wakker en ging in de garage aan je auto open en vindt alle de posts. Dus je vrouw van 2010 was van op de hoogte dat jij zit te frauderen heel veel mensen. Dus dames en heren, kijk niet wat de buurman of de buurvrouw hebben, omdat geloof me, deze ramman is een criminal. En zijn vrouw is van op de hoogte. En de vrouw doet zoiets als even schijnheilig. Even tennis spelen. Niks meer doen voor de rest van haar leven. Maar de jonge Stenbok-vrouw, die heeft de vrouw opgelikt. Omdat de vrouw heeft in 2010, ze heeft gezegd, ja, ik ben niet klaar om zaken te doen. Ik wil een paar jaar meer in dienst gaan werken. Maar nee, jullie waren in financiële problemen. Jullie waren dat de vrouw doet dingen dat was niet door de boek. Jullie waren dat de vrouw falsified documentatie en informatie. En de vrouw recognized dat is niet haar pad. Dus de vrouw heeft afscheid genomen. En in 2012, jullie recognize dat de vrouw heeft geen meer contact. En weet dat het kind was in Nederlands. En jij vertelde de vrouw beste vriend. En bel op. Oh, ik weet niet dat je zoon hier was. Kom even bij ons eten. De nacht voor mijn zoon gaat terug naar de Verenigde Staten. En jij vraagt de vrouw aan wanneer gaat hij terug? En jij laat iemand, de vrouw, zoon, gestopt op schepen om de adres te kijken. Jij bent geestelijk ziek. En je komt hier niet af. Niet af van wat je hebt gedaan tegen de vrouw en je kind. Je moet hier de schade wat je hebt opgebracht naar deze vrouw en de kind. Omdat de vrouw wil niet doorgaan in de criminal praktijk. Voor de rest van jullie. Het is een maand waar de duivel is in je huis. Ram mensen. De duivel is in je huis. Oké? Ik zie heel veel van jullie moeten een stiermaker of stenbokvrouw heel veel geld gaan terugbetalen. Ik zie mannen, zakenmannen, oude mannen hebben financiële problemen. Mensen is nou hebben inzicht van wat is gebeurd. Ik zie dat ze hebben jullie mannen gepakt voor de diefstal, voor de fortune of een stiermaker of stenbokvrouw. Omdat je gebruikt deze vrouw informatie samen met de kreven om te frauderen. Heel veel organisatie, institutie en gebruikt de vrouw naam omdat de vrouw had geen credits en geen dingen op haar naam. Je hebt een tweede hypotheek op de vrouw naam gepakt en gedaan. Je gebruikt jonge buitenlanders, vrouw in het buitenland is onzeker, jonge donker, Black American vrouw om de onzekerheid, omdat deze mensen zijn onzeker. En dan jij als hebben this soort of manier om mensen in te praten. En je kon de Stenbok niet in praten, omdat de Stenbok was woon in Nederlands en is van op de hoogte dat jij was echt geen goede zakenman. En je gebruikt en je pakt alle mensen, alle onzeker jong
donkere vrouw vanuit de Verenigde Staten en verbruik ze tegen de vrouw, ook toen de vrouw in de Verenigde Staten komt met je criminal advocate en ze weet dat jij was achter dat. Ze weet dat jij had iets hier te maken. Oké? En je laat de vrouw. Oké? Maar de advocaat is fout. De advocaat moet jij hadden opgezocht en Google. En ook als ik probeer haar te helpen, omdat ik weet dat zij was mentally niet in de goed status. Je gebruikt zoveel jonge, donker, onzekere Black Americans om je daden te doen voor jou. En dan probeer je een contract te maken om de advocaat, omdat de advocaat wordt nou van de bar gezet van wat ze heeft gedaan. En jij gebruikt die Stenbock-informatie, die oude vrouw, Stenbock-informatie in Nederlands, om te krijgen de advocaat in Nederlands, omdat ze weet dat ze wordt gepakt voor de daden dat ze heeft gedaan in de Verenigde Staten. Jij heeft de vrouw leven verpest. En je pakt onzekerheid mensen om dat te doen. En omdat de Stenbock, dat woont in Nederland, was van op de hoogte wie je bent. Je ging naar de Verenigde Staten en je had gepest iedereen. En je vindt een zeer onzeker advocaat. En je gebruikt de persoon en vertel je verhaaltje. En dan, wanneer de vrouw is in problemen, je gebruikt de Stenbock informatie om een jong Leo. Ja? En de Leo is connected to de maakman. Oké? Omdat dat is een kleine Dominican Republic. Oké? En dan je pakt die gegevens ook van de oude Stenbock vrouw in Nederland. En je gebruikt ik om de advocaat vanuit Amerika hier te brengen. En de kleine Leo, dat is die kennis van die rijke man dat je krijgt geld van. Je bent geestelijk niet goed. Snap je? Wauw. En je vrouw, dat een vrouw kunnen echt met jou zitten en dat doen tegen andere mensen. Dat is geen humaan. Is geen humane wat je hebt gedaan. Je bent geestelijk ziek. En jij ook. Ik heb mijn gave gekregen om humanity te helpen. En niet om jullie om te helpen. Om je oneerlijke spelletje te doen. En daarom heb ik afscheiden van jullie genomen in 2011. 11. Ik heb afscheiden van jullie genomen. En dat kunnen jullie niet tekenen. Nou, je hebt zoveel mensen leven gepest. Leuk hè? Dames en heren, there is some twisted mensen in het leven. En deze ramman, ik weet het niet. En dat de vrouw, en dat je vrouw kon hier, de kleine kreef. Je gebruikt de kleine kreef. De kleine Afrikaanse kreef. Oké? Je verbruikt de kind. There you go. Dus dames en heren, heel veel problemen met kinderen. Heel veel problemen met kinderen, nieuwe school, dat soort van situatie, problemen, diefstal. Je hebt een enemy, omdat een weeskal wordt je grootste enemy. Ik zie dat een weeskal, een vis, een stiermaak of stenbok wordt je grootste vijand. En deze raden de mensen dat je hebben ingezameld vanuit het buitenland aan je daders te doen. Ze worden je grootste vijand. Zo, gefaciliteerd daarmee. Oké? De volgende keer
moet je even nadenken dat je had ook kinderen. En daarom heb je eigen zoon aan mij verteld. Ja, mijn vader. Ik ken mijn vader. En ik vind je harder. Maar laat mijn vader en mijn moeder, omdat wanneer ze krijgt niet wat ze wil, ze gaat verder. Je zoon was van op de hoogte. Die mens je was. En hij heeft mij waarschuwd. En zeg maar, afsluiten. Want ik weet mijn moeder en mijn vader. Wanneer ze krijgt niet wat ze wil, wat ze willen doen. Het is geestelijke ziek. En daar, mensen, dit is een situatie waar hier de kind, en ik zie kinderen, heel veel communicatie, vijandschap, de energie van de duivel. En deze 3 mensen gaat echt je grootste vijand gaan worden van wat je hebt gedaan. Omdat je hebt deze 3 jonge mensen in de fout gelopen. Dames en heren, voor de rest van jullie, het is een prachtige maand. Geniet daarvan. Namaste.